Welcome. It's a great honor to have you here, and we hope that you will enjoy this special day together with us. From here on, I will continue in Dutch. Dames en heren, iedereen hier aanwezig, we vinden het ontzettend fijn dat u allemaal hier naartoe bent gekomen om samen met elkaar dit bijzondere moment te vieren. 18 oktober 2019. Het is vandaag precies 75 jaar geleden dat Venray, IJsselstein en Heide werden bevrijd. En we willen stilstaan bij dat moment. We zijn daarom ook heel trots en heel blij dat er een aantal Britse bevrijders nog steeds in ons midden zijn. Zij zijn vandaag, zoals ik net al vertelde, onze hoofdgasten. 18 oktober 2019. Vandaag is ook de dag dat we niet alleen willen terugkijken naar wat er in het verleden is gebeurd. We willen vooral ook de vrijheid vieren in het hier en nu. Vrijheid. Voor velen van ons een vanzelfsprekendheid. Iets gewoons. Iets dat er altijd is. En daarom is het goed om heel af en toe, heel bewust erbij stil te staan, even nadenken, even tot bezinning komen dat het eigenlijk helemaal niet zo vanzelfsprekend is. Zien dat vrijheid mooi en fijn is. En daarom dit moment aangrijpen om het samen met elkaar te vieren. Vandaag geven we hier op deze plek als het ware een groot startsein voor nog veel meer activiteiten waar wij onze vrijheid gaan vieren. Deze activiteiten gaan plaatsvinden tussen nu en 5 mei 2020, Bevrijdingsdag 2020. Dames en heren, dan wil ik nu uitnodigen hiervoor bij mij onze eigen burgemeester Hans Gielissen. Want onze burgemeester wil u ook meenemen in het verhaal van vrijheid en verdraagzaamheid. Meneer de burgemeester, mag ik u uitnodigen hier naar voren te komen. Dames en heren, burgemeester Hans Gielissen, our mayor Hans Gielissen. It is an honor striking a blow for the peace and happiness of next generations. These words were spoken 75 years ago by Bernard Montgomery, under whose final command the liberation of our region took place. 7 of his men, 7 of his soldiers are here on this very spot. And he proceeded, for the time laying ahead of us, I am sure that people will speak with pride about our doings. Ja. And that is what we do indeed. Speaking with pride, but not only with pride, with gratitude for what you did for us. And that's why it makes us feel so happy and so moved and touched that you are here, surrounded by the trees in the church, and in the middle of us sitting 7 soldiers under, may I say, leadership of the Nestor, of the oldest one in this society, in this community, in this group, Sir Kenneth Mayo. We had a lunch this afternoon, having a sandwich and a cup of coffee, and Mr. Mayo thanked me for the invitation, and he said, 75 years ago I was not invited here. This humor, this open mind, it's really impressive. And let us build a bridge. In 75 years, many things have changed. I see here a lot of important people. Diplomats, generals, soldiers, the
Commissioner of the King, Gouverneur Bovens. Also a deputation from the German embassy. And that is what we practice in Venray. We build bridges. We also reconciliated with our friends on the other side of the border, our German friends. And isn't it the European hymn, the European anthem, written originally in the German language? It says, "Alle Menschen werden Brüder." All men will be brothers. All men will be one family all over the world. And these words are almost literally part of the British anthem. Let us be one family. Brothers all over the world. Let us build bridges. One of the most moving moments I went through as the mayor of Venray took place on the German military cemetery, where one of the still living British veterans paid tribute to all the victims of the war. And he put a cross besides the flowers. And on the cross he had written, "Peace to all nations." And let that be the message of today. Let that be the message sitting on the spot. We will meet a few times this weekend. And let us not forget that we speak with pride and gratitude about the doings, Mr. Mayo, of you and your fellow soldiers. We speak with pride and gratitude. And watch us sitting here, living in one of the most richest countries of the world, enjoying our wealth, enjoying our prosperity. Wouldn't there have been a Bernard Montgomery and his brave soldiers, who knows that we in the end would have had the possibility of sitting here. So let us be proud and grateful. Thank you very much. Thank you, Mayor Gillessen. Ladies and gentlemen, we're going to listen to our orchestra. Give them a big hand. They made some music while we waited already here. Royal, ladies and gentlemen. Give them a big hand. And now they're going to play Happy Days Are Here Again. Happy days are here again, the skies above are clear again. Let us sing a song of cheer again. Happy days are here again. All together shout it now. There's no one who can doubt it now. So let's tell the world about it now. Happy days are here again. Happy days are here again. The skies above are clear again. Let us sing a song of cheer again. Happy days are here again. Dames en heren, graag willen wij de festiviteiten rondom 75 jaar vrijheid starten door middel van een symbolisch gebaar. We gaan dit doen door een herinneringsboom te planten. Het planten van deze boom is een idee van Venraynaar Mart van Els. Mart maakte als kind de oorlog bewust mee. En toen de gemeente een oproep deed aan iedereen om initiatieven aan te dragen ter gelegenheid van 75 jaar herdenking van vrijheid, was het idee van Mart om iets te doen samen met het orkest waar hij al jaren deel van uitmaakt.
Orkest Royal. Vandaar dat zij deze ceremonie muzikaal opluisteren. Het orkest speelt bovendien straks 19 april 2020 een groot concert in de Schouwburg van Venray. En voor dit concert is er heel bewust de samenwerking gezocht met Musikverein Eintracht uit het Duitse Wetten. Dit orkest staat onder leiding van onze eigen Venrayse dirigent Pip Verhofstadt. En dit concert zal straks in april in teken staan van vrijheid en verdraagzaamheid. En daarom is vandaag ook een afvaardiging van de Musikverein uit Wetten aanwezig. Terug naar het idee van Mart. De gedachte van Mart was om iets te doen dat langdurig was. Iets dat blijvend is. De boom. En Mart zegt daar het volgende over. Ik wacht heel even. Ja, dat is goed getimed, zullen we maar zeggen. Mart, dames en heren. Dat is er één. Mart zegt daarover, dames en heren, over de boom. Mijn gevoel zegt, er zijn overeenkomsten tussen bomen en het bewaren en bewerkstelligen van vrijheid en vrede. Beide hebben voeding en verzorging nodig en van beide kan onder die condities iedereen genieten. De boom floreert in de openbare ruimte en is van iedereen. Vrijheid evenzo. De boom verbeeldt onze bevrijders en staat centraal in ons vrije Venray. En Mart zegt, ik gun de boom een heel lang leven. Het bordje bij de boom, bij de herinneringsboom, is door Orkest Royal aan kunstsmid Jules Baltussen aangeboden om een relatie te leggen met de bevrijding op 18 oktober 1944. Hij heeft ervoor gekozen om een granaatscherf uit de Overloonse bossen hiervoor te gebruiken. En vandaag, dames en heren, willen we daarom deze boom symbolisch planten. Mag ik daarom initiatiefnemer Mart van Els uitnodigen, samen met Sir Kenneth Mayhew, om samen deze bijzondere boom, deze herinneringsboom, te planten. Sir Mayhew, I want to invite you to come forward and I want to ask you to plant this special tree, this liberation tree, together with initiator Mart van Els. Ja, die vrouw is nog over hebben.
Dames en heren, het officiële gedeelte hier, dat gaan we nu afsluiten. Ik wil vragen of onze Britse eregasten zometeen plaats willen nemen in de voor hen opgestelde voertuigen. I want to ask our British guests of honor to take a seat in the vehicles intended for you. Dames en heren, we gaan zometeen in een kleine stoet richting het gemeentehuis. En daar vervolgen wij zometeen het programma. Het programma in de raadzaal is helaas alleen toegankelijk voor genodigden gezien het beperkt aantal zitplaatsen. Maar iedereen die de ceremonie toch live wil volgen, kan dat doen via Peel en Maas TV, want zij doen live verslag van de bijeenkomst. We willen wel iedereen uitnodigen die hier aanwezig is om zometeen nog even mee te gaan richting de oprijlaan, richting het gemeentehuis, om daar een haag te vormen en onze bevrijders daar nog een keer welkom te heten. Om ze even applaus te geven en te bedanken voor alles wat zij voor ons gedaan hebben. En voor het gemeentehuis vindt zometeen ook nog een korte vlaggenceremonie plaats. Deze vlaggenwacht wordt verzorgd door Defensie Grondsgebonden Luchtverdedigingscommando van de luitenant-generaal Bestkazerne. En u bent allemaal van harte uitgenodigd om daar zo meteen bij aanwezig te zijn. Dames en heren, dank u wel voor uw aandacht. En dan geef ik vanaf hier nog één keer het muzikale woord over aan ons orkest Royal. Tot ziens. Okay.